Goedemorgen, we staan in Val d'Amiette. Dat is een vallei aan de voet van de Brenta-Dolomieten. Vandaag gaan we wandelen naar Rifugio Agostini. Maar we staan nu hier. We nemen het eerste deel met de taxi, met de jeep naar Rifugio Cacciatore. Want dat is echt een hele lange wandeling. Dus dat adviseer ik absoluut met de jeep. En van daarna gaan we lopen naar Rifugio Agostini. Ga je mee? Dan gaan we nu op pad. Rifugio Cacciatore, zoals je ziet op 1821 meter. We zijn hier met de jeep naartoe gegaan omdat het gewoon een heel stuk scheelt in de beklimming. En dan gaan we zo verder naar Rifugio Agostini en die ligt op 2410 meter. We drinken nu een kop koffie en dan gaan we aan de wandel. Kom mee! We gaan nu de wandeling starten naar Rifugio Agostini. We nemen eerst dit smallere, kleinere wandelpad, nummer 325. En vanaf de hut, straks omlaag, nemen we dit bredere pad, wat sowieso wat eenvoudiger loopt. We zijn inmiddels een 20, 25 minuten onder de hut. Mijn dochters lopen lekker door. En zien uit naar de lekkere lunch. Ja, nou we zijn er. Rifugio Agostini, 2400 meter hoogte. En we hebben het ongeveer in anderhalf uur gelopen. Dus prima te doen, ook met kinderen. Er zijn een paar kleine plekjes waar je even op moet letten. Maar als ze een beetje wandelen, prima te doen. Trouwens, die grote rotsen die hier achter de hut liggen, die zijn in 1957 naar beneden gevallen. En eigenlijk al een paar meter van de hut tot stilstand gekomen. Dus je beseft hoeveel geluk de hut heeft gehad. Want die stond hier toen al 20 jaar. In 2014 is er nog een lawine naar beneden gekomen. Toen is die weer helemaal gerestaureerd. Nou ja, en het is voor mij ook de eerste keer dat ik hier ben. We gaan nu lekker eten en kijken wat ze te bieden hebben. En in de bergen kan het weer altijd heel snel omslaan.
En we zitten nu in de mist. De hoofd, oog, oor, de vier poten, een beer. Een beer. Geen echte gezien, maar wel van steen. Grete heeft? De beer die opstaat. Nou, we lopen nu de laatste meters van deze wandeltocht. We zijn bijna weer terug bij Rifugio Cacciatore. Ja, prachtig. Wat is de Brenta Dolomieten? Wat zijn die toch mooi. De hut, lekker gegeten, veilige route, mooie route. Dus wat dat betreft, als je de kans hebt, lopen. Ik bedank jullie weer voor het kijken. En ja, tot de volgende keer. Ciao!